Zit daar het nieuwste speeltje. Dit is een Anel roker. Dat is een gewone normale roker waar je materiaal in kunt doen die je zelf prettig vindt. Stro, korrels, hennepvlas, eierdozen. Nou, wat imkers ook allemaal gebruiken. Het bijzondere echte van deze roker is dat hij, naast dat je hem als gewone roker kunt gebruiken, ook elektrisch kunt gebruiken. Dat heeft twee functies. Eén is, ik kan hem aansteken door de batterij aan te sluiten. Gaat hier een spiraal warmte-element gaat gloeien en dat maakt je rokertje aan. Heel makkelijk. Ik heb hier gewoon alleen maar korrels in, houtkorrels in. Dat brandt eigenlijk heel moeilijk en je ziet, nou, het begint toch al goed te roken. Ik heb hem net aan. Als hij dan goed rookt, koppel het batterijtje af, gooi de batterij in de auto, klaar. Kun je de hele dag imkeren zonder dat je met vuur hebt hoeven spelen. Maar het tweede is wat je hiermee kunt doen, is dat je hier pads in kunt doen of korrels in kunt doen die niet branden, maar alleen maar rook afgeven. Dat is een soort vaporizer. Als vaporizer werkt die dan. En dat kun je dus ook gebruiken op gebieden waar je niet met vuur mag werken. In een bosgebied in de zomer of op de hei of waar het kurk droog is. Overal waar brandgevaar ontstaat kun je dan deze roker gebruiken, omdat je geen vuur hoeft te gebruiken. Ik heb deze nu een week of 3-4 in gebruik. En als je de batterij volhoudt, werkt het prima. Ik heb er eigenlijk geen probleem mee. Het enige is, ja, die batterij die moet vol zijn en die loopt best wel heel hard leeg. Ik denk met een half uurtje, als je hem aan hebt, is die leeg. Dan heb je hem normaal maar een paar minuten aan, want dan is die aan. En dan kun je die batterij afkoppelen. Maar als je dat vergeet, gaat het mis. Dus mijn advies zou zijn, koop een tweede batterijtje erbij. Heb die als reserve in de auto. En de volle laad je thuis steeds op. Hoef je die roker ook niet steeds naar binnen te slepen. Is het klaar. Hè? Die kun je heel makkelijk met een klittenbandje haal je die eraf. En zo kun je werken. Voor mij vind ik het heel fijn.